De anonieme sjaal slaat weer toe. Noord-Holland geniet van de lente. En Kees de Bok krijgt een rode baret. Ik ben niet kwijt of verloren, ik ben met plezier voor jou gehaakt. Gewoon omdat het fijn is om een ander blij te kunnen maken. Afzender, de anonieme sjaal. De anonieme sjaal is een groep van mensen die iets haakt of breidt of op een andere manier creatief doet en dan ergens een pakketje neerlegt voor degene die het vindt. Welke sjaals worden verstopt en wie ze vinden staat op Facebook. Spannend, stiekem. Je bent al zenuwachtig van tevoren en je hoopt dat niemand het echt meteen opvalt dat jij het was. En aan de andere kant wil je stiekem ook weer blijven kijken wie hem oppakt en wat de reactie is. Zie hier de reacties in de winkelstraat van Oost-Soeburg. Nou, ik dacht dat iemand het vergeten was. Maar er staat op, neem mij maar mee. Dat heb ik nog niet eens gelezen. Maar u mag hem dus meenemen, het is voor u. Nou, hij valt ontzettend mee, dat is vooral voor de kleinkinderen. Het is heerlijk. Het houdt mij jong, tenminste op de been, laat ik het zo stellen. Ja, absoluut. Het is echt warm. Dus, we komen uit Rusland, maar dat voelen we wel goed. Ja, en het is echt sneeuw in Rusland. Ik heb met mijn moeder gesproken. En voor ons het is gewoon echt lente. Dus prima. Het is super, het is echt druk. Het is een beetje de Kalverstraat. Dus de eerste van Italië, ja, wel lekker. Nou, niet het eerste biertje, maar buiten, hè. Lekker in de zon. Dank u. De zon schijnt, dat willen we nog meer. Nee, dan moet je ze halen. Het is gewoon een soort van innerlijke opdracht dat je die bloemen gaat halen. Wekenlang trainen heeft hij achter de rug met als doel het behalen van de zo fel begeerde rode baret. En het is hem gelukt. Kees de Bok is met vlag en wimpel geslaagd. Ja, Kees, pak aan. Kom op, je kan het. Hup, hup. Om de rode baret te verdienen moeten militairen een pittige opleiding afronden. Ook de mascotte van de luchtmobiele brigade in Assen ontkwam daar niet aan. Er zijn weinig bokken die natuurlijk in Nederland de rode baret krijgen. En ja, je moet er een enorme prestatie voor leveren, dus en die heeft hij verdiend. Even opfrissen na de zware hindernisbaan en dan is het zover. Tijdens een officiële ceremonie krijgt Kees zijn baret. Het hele bataljon staat netjes opgesteld en er is een mooie speech van de bataljonscommandant. Het is misschien een beetje een vreemd gezicht hoe bijna 200 volwassen kerels serieus bezig zijn met een bok. Het is natuurlijk om het wat speciale aandacht te geven, maar het is ook weer eens om te onderstrepen dat Kees voor ons niet alleen maar een mascotte is, maar ook een mooi symbool die de verbondenheid onderstreept met de uitstoters, met de roots van onze eenheid, de oudmannen van het verzet. In 1944 vonden stoottroepen de eerste witte bok in het struikgewas. En daarna werd er steeds een opvolger aangesteld. De nieuwste recruut vindt het allemaal wel best. Hij heeft alleen wel honger gekregen van al dat trainen. Ja, het is een echte veelvraat. Maar hij heeft ook hard gewerkt, dus nu lust hij wel wat. Zoek je een leuke date, dan moet je bij de kapper zijn. Misschien hangt hier je toekomstige man wel boven de spiegel. Straks in Regionet.
Leerlingen van een Hindoestaanse basisschool in Almere vierden Holi Phagwa. Dit vind ik het leukste feest van het jaar. Omdat je hier met allerlei kleuren met poeder kan gooien op iedereen. Maar het is alleen niet leuk als het in je ogen komt. Vanochtend hebben we een programma gehad, een ochtendprogramma met dans en zang. Vonden ze ook leuk, maar hier wachten ze gewoon op. Want wanneer was het 12:30 om naar buiten te gaan? En met die verf gooien is leuk, maar toch is er altijd een soort koudwatervrees. In het begin is het altijd zo van, nou, ik wil niet vies worden. Maar als ze eenmaal bepoederd zijn, dan mag het wel weer. En dan gaan ze elkaar wel opzoeken. Kijk, dit kindje wil mij inpeperen. Kom maar hoor. Dankjewel. Kom maar. Ja, met poeder strooien is dus leuk, maar het staat ook nog eens ergens voor. Daarmee is het lente. Maar goed, Holi behelst nog veel meer. Het is ook gebaseerd op een aantal mythen. De moraal is dat goede altijd het kwade gaat overwinnen. Goedemorgen. Mijn naam is Fred. Mag ik u een kopje koffie aanbieden? Ik zet mijn auto even hier neer. Nou, dat is prima. Heel graag. Ik ga op een baan solliciteren die veel met Italië te maken heeft. Dus ik dacht, nou, als ik nou eens met Italiaanse koffie hier ga staan, het personeel dat gaat trakteren, dan val ik in ieder geval op. Goedemorgen. Fred? Ja, Nico. Oké. Dus het is redelijk uniek dit. En het bewijst wel weer dat je van alles moet doen tegenwoordig om in ieder geval op te vallen. Ja, die bied ik u aan. Ja. Nou, fantastisch. Oké, graag gedaan. U gaat solliciteren, zie ik? Ja, dat is de bedoeling. Ja. Absoluut een hele originele manier. Ik heb heel veel gesolliciteerd, maar ik heb eerlijk gezegd zelf de indruk gehad dat leeftijd daar een hele belangrijke rol in speelde. Nee, met leeftijd heeft dat helemaal niets te maken. Ja, ik denk dat ieder bedrijf zal zeggen dat ze daar niet op selecteren. Maar inderdaad, de praktijk leert anders. Het is dit, joh. Wat lachen. Het feit dat hij hier komt met zo'n koffiekar zegt wellicht meer dan welk curriculum vitae ook. Het zegt aan de ene kant heel veel, hè? Ludiek, inventief, creatief, vasthoudend, zonder meer. Maar we zullen toch wel kijken naar de inhoud van de sollicitatie, de levenswandel en de ervaring die meneer Apange met zich meebrengt. U laat zich niet omkopen door een lekker bakje koffie. met alleen een kopje koffie zou dat niet lukken, nee. Ben je op zoek naar een leuke date? Dan moet je in Den Haag zijn bij kapster Michelle. Iedereen die wil mag na de knipbeurt op de foto en die komt boven de kapspiegel te hangen. Mijn doel is altijd geweest dat ik mensen gelukkig wil maken. En als ik ze ermee kan helpen, dan doe ik dat graag. En ik vind dit ook een manier om mensen te kunnen helpen. Ben je zelf op zoek? Nee. Kan ik mezelf een ander imago geven? Terwijl je in de stoel zit kan je alle foto's bekijken. En Michelle die doet wat voorwerk. Ik ga een beetje uithoren waar ze naar op zoek zijn. En dan werkt het zo dat men vaker gezellig langskomt om te kijken of ze een leuke match hebben. Inmiddels zijn er al 27 mensen die een date zoeken. Ja, ik ben de eerste, nummer 1. Vind je het een leuk idee? Ja, heel leuk. Ook omdat het zeg maar, je hebt natuurlijk tegenwoordig dat Tinder en zo. Maar dat vind ik een beetje de romantiek missen. Ja, het is wel een leuk initiatief natuurlijk. Een nieuwe vorm van daten. Dus het is een best wel aparte setting. Linde heeft wel een oogje op een van de mannen op de Polaroids. Sowieso nummer 6. Daar zou ik wel heel graag wat mee willen drinken. En? Is er al wat te vieren? Oeh, nee, helaas nog niet. En misschien komt er wel een moment dat nummer 6 dit bij je doet. Oh ja. Nou, als hij het net zo goed doet als Michel. Geen bank heeft geheimen voor Jacqueline, tenminste niet voor lang. Ze pakt haar mes en sloopt hem meteen. Straks in Regionet. Probeer ook vandaag wat burgernetfolders mee te nemen. Leerlingen van het ROC in Den Haag, die de opleiding Handhaver, Toezicht en Veiligheid volgen, patrouilleren met de politie en praten met bewoners. Nou, wij zijn leerlingen van het ROC Mondriaan. En zou ik u misschien een paar vragen mogen stellen? Ja hoor. Ja? Hun project gaat over auto-inbraken. En daarbij kunnen ze voelen aan auto's of voertuigen openstaan.
En als het voertuig openstaan, kunnen ze het kenteken navragen. Kijken of misschien de persoon hier in de buurt woont. 27 Bravo November November Papa. Ik herhaal 27 Bravo November Papa over. Ja, uw auto staat niet op slot inderdaad. Daar kan we even op de hoogte van stellen. Ik ga nu even mijn sleutel pakken en de deur op slot doen. Daar leren ze van. Daar kunnen ze wat mee. En met die gedachten kunnen ze daar dan ook een scriptie van maken. En dan krijg je in ieder geval dat ze wat opener de wijk ingaan en dat ze meer dingen gaan signaleren. En van die signaleringen, daar kunnen wij er weer wat mee. Deze is ook open. Ik maak een foto van de foto omdat hij verkeerd geparkeerd staat. Dus daar maak ik een foto van, schrijven we in ons verslag bij. En dat geven we dan aan bij inspecteur Bart. En dan hopelijk wordt er wat aan gedaan. De studenten komen er door het meelopen ook achter of het beroep agent iets voor ze is. Ik vind het echt een mooi beroep. En gewoon om de mensen te kunnen helpen en gewoon een mooi praatje te kunnen maken, is gewoon echt fijn. Zelf zit ik nog te twijfelen. Hierna wil ik misschien de marechaussee gaan doen of gewoon agent. Ja, joh, ik zie nog allemaal. Ik kan zoveel kanten op, dus. Dat is goed. Ja. En jij? Ik wil wel naar de politie. De bijaardier van de Pauluskerk in Baren kan echt alles spelen wat je hem vraagt. En de reacties zijn enthousiast. Ik vind het carillon leuk. Het klinkt leuk. Het is dorps en dat vind ik leuk. Wat grappig, hè? Dat heeft men hier nog steeds. Dus dat vind ik wel leuk, ja. Ja, bijzonder, hè? Mooi geluid, hè? Dat hoort er echt bij. Het is de Brink ook hier, hè? Vanwege het mooie weer vroegen we hem om Here Comes the Sun van de Beatles te spelen. Dus kijken of hem dat lukt. Aan mij de taak is om het liedje heel duidelijk herkenbaar te maken. Ik kan natuurlijk een enorme herrie maken op deze klokken, maar dan denken ze beneden van die is gek daarboven. Kijk, dan heb je een enorme hoop herrie en dan hoor je niks. Dus de kunst is altijd van een bijaardier om een liedje duidelijk te laten horen. Dan maar eens kijken of mensen op straat het liedje ook wel herkennen. En natuurlijk of ze de Beatles wel weten te waarderen. Jeugdtijd, hè? Jeugdsentiment, hè? De Beatles-tijd, hè? Dat doe ik voorbij. Het is leuk. Dus nee, en zeker een bijaardier. En niet dat ze dat op een computer gaan zetten, want dan wordt het ook iets doods, denk ik. Ik wil niet veel zeggen, perfect. Ja, want de Beatles, ja, dat is nog een beetje van mijn tijd vroeger. Deze blijft dus op het repertoire. En andere verzoekjes zijn ook altijd welkom. Het is natuurlijk voor de Baarnaren die hier rond de Brink lopen of fietsen of naar de markt gaan op dinsdags en die denken van, goh, dat vind ik nou een leuk liedje. Nou ja, ik vind het Nederlands repertoire vind ik zelf het mooiste. Ja, ik ben gek van Jacques Brel hè, en dan destijds nog Edith Piaf. Ja, het moet afgestemd zijn op die klokken natuurlijk. Je kan er niet iedere muziek maar op spelen, want dan klinkt het niet. Johan uit Tollebeek schreef een lied over de Z85 Morgenster, de Urker kotter die vorig jaar zonk voor de Franse kust. Waar land omringt, het eiland dat nog is, waar de mens nog het tij ooit keert. De conservatoriumstudent wil met zijn lied de Urker gemeenschap een hart onder de riem steken. Ik heb het lied geschreven omdat ik vlak naast Urk woon. Ik heb wel familie op Urk. Dat is voor mij ook een manier van condoleren, maar ook om zelf mijn gedachten op papier te zetten. Het water is ruig en het leven baant zich een weg door de golven. De vissersboot verging iets meer dan een jaar geleden. 3 van de 4 vissers verdronken en 1 opvarende is nog steeds vermist. Op het kleine Urk kende iedereen de vissers. Jan Kramer, dat was een broer van een vriendin, een kennis van ons. En op die manier is hij dus wel bekend bij mij. En het is ook een hele echte, een kleine gemeenschap. En op die manier is het toch wel vrij heftig, omdat iedereen elkaar ook kent daar. Ja. Ik hoop dat het troost geeft. Geeft het jou ook een beetje troost? Ja, maar het is vooral heel mooi om te merken dat je iets op papier kan zetten waar mensen wat aan hebben. Heeft u een horloge? Een horloge, ja. En hoe laat is het daarop? Bij mij is het 2 minuten voor 1. En als u naar de Grote Kerk kijkt? Dan heb je 4 verschillende tijden. De Grote Kerk in Dordrecht is niet helemaal bij de tijd. Vooral de klok aan de zuidkant loopt uit de pas. Daar is het maar liefst 4 minuten later.
Dat speelt al sinds jaar en dag eerlijk gezegd, ja. En hoe komt dat dan? Ja, voornamelijk wind, hele grote wijzers. Maar om dat beter te kunnen uitleggen, kunnen we beter even naar boven gaan, denk ik. Nou, hier vinden we eigenlijk het brein van de tijdsaanduiding. Een Vista-computer, waarmee we eigenlijk alles kunnen regelen. Tot aan het uurwerk en het carillon. Maar het probleem zit nog hoger. Zoals je ziet, zo'n wijzer is ruim 2 meter in de lengte, de minutenwijzer waar ik het dan over heb. De invloeden van wind kan de boel een beetje opdouwen. Speling die er een beetje in zit, die zal eruit gehaald moeten gaan worden. Maar 100% zuiver zal je het nooit krijgen. Toch doet de gemeente Dordrecht een poging. Wij gaan vrijdag gaan we weer aan de slag, inderdaad, om de boel weer te corrigeren. En zo goed als mogelijk op tijd te houden. Mevrouw, mag ik wat vragen voor TV Gelderland? Ja. Hoe vindt u het nou allemaal, wat er hier gebeurt? Daar zit namelijk iemand achter. Ja, ik vind het leuk. Vooral omdat je dingen kunt bekijken. Dus het is niet alleen maar het verhaal, maar ook dat je dingen kunt bekijken. Zoals die kinderwagen nu. Wat voelt u nou eigenlijk? Dat is een soort linnen. Maar er zitten wat scheuren aan de zijkant. Normaal streng verboden in een museum, zitten aan de voorwerpen. Maar voor blinden maakt het Bevrijdingsmuseum in Groesbeek een uitzondering. Gids Gerrit is er zelfs speciaal voor opgeleid. Hier staat dus in deze hal, leg uw hand er maar op, dan voelt u wat het is misschien. Vooral vertellen wat er is. En dan komt het bij die mensen beter over als ja, die heeft het gepresteerd om met deze kar door bezet Nijmegen heen te rijden. Met grote verfblikken erop, die staan hier onder die ladder. Er staan hele grote verfblikken onder. Kijk, nou moet het speciaal en dat is heel fijn. Maar het zou mooi zijn, want omdat ook voor goedzienden denk ik deze dimensie extra zou zijn. Maar dat gaat niet, want dat hebben mensen zelf verknald, denk ik. Wij als blinden zijn en slechtzienden voelen wel, maar zijn wel toch wel heel respectvol. En als je iedere burger op het voelen loslaat, dan weet ik niet wat er dan van zou komen. Dus ja, het moet maar zo. Het is een prachtige bank. Echt heel erg mooi bruikbaar leer. Dit lijkt op vernieling, maar leerbewerker Jacqueline is eigenlijk heel secuur bezig. Met het mooiste materiaal dat er bestaat. Kijk, als jij eenmaal een mooi leren product hebt, dan kan je daar jaren mee doen. En eigenlijk wordt het dan ook steeds mooier. Leer wordt mooier door het gebruik. Dat vind ik echt. In de kringloopwinkel Amersfoort komt Jacqueline de mooiste banken tegen, die soms onverwachte geheimen herbergen. Nou, sommige dingen wil je misschien niet helemaal weten. Want ja, mensen knippen hun nagels veel op de bank bereikt. Maar ik heb ook wel kettingjes gevonden, munt, geld, ja, dat soort dingen, oorbellen. Maar het grote geld heb ik nog niet gevonden, dat nog niet. De pareltjes zitten hem voor Jacqueline vooral in het leer. Nou, soms is het ook wel raar. En dan haal ik een bank op en dan vind ik hem zelf misschien niet zo mooi. En dan ga ik hem verwerken en dan blijkt het zo bruikbaar leer te zijn. Wat ook mensen heel erg aanspreekt. Deze bijvoorbeeld. Voor €5 mocht ik hem hebben. Het was een hele klassieke bank. Het heeft nog steeds een beetje klassieke uitstraling. De banken worden omgebouwd tot draagtassen, etuis of saptassen zoals vandaag. Maar voordat een zitmeubel omgetoverd is tot tas, moet er nog heel wat gebeuren. En dat doet Jacqueline midden in de kringloopwinkel. Zo kunnen mensen zien dat hun weggegooide leren jas of leunstoel toch nog van waarde is. Oké, daar is die. Wat is het geworden? Het is nu een wijnsapzak geworden. Kijk, draai hem om. Daar heb je hem. Er kan een zak met wijn in of met sap. En dan gaat er een kraantje uit en dat zet je op tafel.